Leuk dat je weer kijkt naar Peel en Maas in Zicht. Vandaag begeven we ons op glad ijs en maken we ook kennis met de leerontwikkelroutes. We bezoeken het infopunt van de Woonwijzerwinkel en we hebben nog een heel vet onderwerp. Maar zoals gezegd, eerst alle aandacht voor gladheidsbestrijding. Een goed wegdek en veilige wegen hebben onze dagelijkse aandacht. En nog wat extra aandacht als de periode voor gladde wegen weer aanbreekt. Ja, je denkt misschien dat we in het najaar beginnen met de gladheidbestrijding, maar dat is zeker niet het geval. Het hele jaar door zijn we bezig met de gladheidbestrijding. We zorgen dat de wegen in goede staat verkeren. We optimaliseren routes. We hebben dan nauw contacten met onze adviseurs infrastructuur en wegbeheerder. En we optimaliseren dan ook deze routes in de routebegeleidingssystemen. We hebben ook met aangrenzende buurtgemeentes contact. We maken dan afspraken over aangrenzende hoofdwegen, zodat we geen stukken vergeten te strooien. Dat er een mooie overlap is in de wegen. En in de zomermaanden dan bestellen we ook al het zout. Dus we zorgen dat het zout voldoende op voorraad is. En onze monteurs die dragen zorg dat het materiaal 100% in orde is, zodat we als het glad wordt ook direct de weg op kunnen gaan. We staan hier bij een van de 3 opslaglocaties waar we strooivout op voorraad hebben. In totaal heeft gemeente Peel en Maas 1,2 miljoen kilo strooizout op voorraad. Dit is ruim voldoende om een strenge winter door te komen. Ongeveer 10 jaar geleden hadden we in heel Nederland te weinig strooizout en dat willen we absoluut voorkomen. We hebben een goede samenwerking met een Meteo Consultbureau. Dit weerbureau verstrekt dagelijks actuele weerinfo en gladheidsvoorspellingen. Onze gladheidscoördinator maakt de keuze om wel of niet een strooiactie in gang te zetten. We staan hier op het koudste plekje van gemeente Peel en Maas. Hier achter ons zien we het gladheidmeldsysteem. Het gladheidmeldsysteem geeft ons actuele informatie over het weer, maar ook over de conditie van het wegdek. Dus de wegdektemperatuur, maar ook het restzoutgehalte wat aanwezig is na een strooiactie. Op basis van dit weerstation en overige weerstations krijgen we een actuele gladheidsvoorspelling. Dit systeem wordt 24/7 bewaakt door een Meteo Consultbureau. Op het moment dat het wegdek onverwachts onder 0 dreigt te zakken, dan krijgt de dienstdoende gladheidscoördinator een seintje en kan die alsnog tijdig een strooiactie opstarten. Zodra besloten wordt dat er gestrooid gaat worden, zet de dienstdoende gladheidscoördinator hier voor alles in gang. In Peel en Maas hebben we de gladheidsbestrijding in eigen beheer. Dat betekent dat de buitendienstmedewerkers dag en nacht, zelfs tijdens feestdagen, een seintje kunnen krijgen om te gaan strooien. Het is helaas niet mogelijk om overal tegelijk zout te strooien. Daarom stellen we prioriteiten. Eerst strooien we de wegen met een belangrijke verkeersfunctie, zoals busroutes, hoofdverbindingsroutes en schoolroutes. Maar ook fietspaden, omdat die ook als ontsluiting dienen voor het woon-, werk- en schoolverkeer. Daarna zijn de wijkontsluitingswegen aan de beurt. En bij langdurige gladheid worden bijna alle overige verharde wegen gladheid zoveel als mogelijk bestreden. Ja, tegenwoordig strooien we met natzout. Natzout is droogzout gecombineerd met pekelwater. Het droogzout gaat hier in de trechter en het pekelwater zit in de vloeistoftanks. Het pekelwater is eigenlijk een concentraat van water en zout. Het grote voordeel van natzout strooien is dat we al preventief kunnen strooien. Dus we strooien voordat de gladheid in werking treedt. Een bijkomend voordeel is dat het strooizout niet verwaait tijdens het strooien. En een ander bijkomend voordeel is dat het strooizout langer op het wegdek aanwezig blijft. Dat is wel sterk afhankelijk of er condensatievocht of regen bij komt. Als dat niet het geval is, dan hebben we tot al 5 dagen voldoende zout liggen op de wegen. We denken aan het milieu. Onze strooivoertuigen die rijden op basis van GPS-coördinaten die vooraf zijn ingeprogrammeerd. De strooier weet precies op welk punt dat er gestrooid moet worden. Dit gaat volledig automatisch. Bij verbredingen van een weg of bij busstroken wordt er breder gestrooid. En bij groenstroken willen we juist wel wat minder strooien. Dit alles in combinatie met het natzout draagt bij aan een mindere belastbaarheid van het milieu. We doen ons best om de wegen in Peel en Maas veilig te houden. Maar pas bij gladheid ook uw snelheid en rijgedrag aan. De wegen maken we zo goed als mogelijk sneeuwvrij. Maakt u uw eigen stoep schoon?
Of helpt u de buren als zij zelf niet in staat zijn om de stoep sneeuwvrij te maken? Samen komen we de winter veilig door. Heeft u wel eens gehoord van leerontwikkelroutes? Jessie Dijks, adviseur integratie, participatie en diversiteit, legt uit wat de leerontwikkelroutes zijn. De leerontwikkelroutes zijn routes voor inwoners die een beetje hulp en ondersteuning nodig hebben bij het meedoen in Pelen-Maas. Dat kan dus verschillen per sector en wij werken dan ook samen met onderwijs, ondernemers, zorgaanbieders en onze eigen consulentenwerk. De leerontwikkelroutes zijn er voor de mensen die een steuntje in de rug nodig hebben om mee te doen in de maatschappij. De meeste inwoners kunnen op eigen kracht meedoen, dat is duidelijk. Maar soms speelt er iets in het leven waardoor het net even niet lukt. Of ze bezitten nog niet de juiste competenties en vaardigheden om een baan te vinden. En daar helpen wij ze bij. Nou, we hebben bijvoorbeeld onze eigen buitendienst. Dat is er één. Of hier de informatieverwerking. Maar we werken ook samen met de Jumbo-inpanningen. We hebben de activering, dat is in NLW. En we hebben nu vers van de pers een nieuwe zorgroute. Dus we hebben een netwerk van partners die zich gecommitteerd hebben aan de pilot. Dat is bijvoorbeeld Vincent de Paul, Protei Ons Schoon, Stichting Bevorderen Welzijn Inwoners Panningen. En samen vormt dat een netwerk waarbij we dus per kandidaat kunnen kijken welke leerontwikkelplek passend is. Daarbij heeft Gilde-opleiding een onderwijsprogramma op maat geschreven. En Gilde Educatie die verzorgen taalles aan, eigenlijk vaktaal, zo moet je dat zien, vaktaal, gekoppeld aan die zorgroute. We zien een groep van enorm enthousiaste deelnemers die op hun eigen manier een mooie toekomst voor zichzelf opbouwen. Samen met samenwerkingspartners bouwen zij aan een goede toekomst. Afhankelijk van welke route bij de deelnemer past, krijgt de deelnemer een MBO-deelcertificaat of praktijkverklaring. Daarmee kan hij of zij aan het werk. Meerdere partijen organiseren samen de zorgroute Pelen-Maas. Gilde-opleidingen en Gilde-educatie verzorgen de scholing en eventuele examens. Calibris Advies leidt het project en beoordeelt mede het praktijkdeel. Een consulent-werk heeft een intakegesprek met een deelnemer, die kijkt wat nodig is. En we kijken ook vanuit de vraag van de ondernemer wat nodig is, of de zorginstelling. Want vraag en aanbod moeten wel op elkaar aansluiten en dat is helaas niet altijd zo. Ondernemers geven ook wel eens aan dat hetgeen wat het onderwijs aanbiedt niet helemaal aansluit op hetgeen wat zij nodig hebben. Dus we zitten met al die partners om tafel en kijken hoe we dat mooi op elkaar kunnen laten aansluiten. Het is een deel praktijk, het is een deel theorie en het is een deel individuele ondersteuning. Meedoen. Dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste. De verwachting is dat de deelnemers in maximaal 1 jaar de zorgroute doorlopen en vervolgens de stap naar de arbeidsmarkt of een vervolgopleiding kunnen zetten. Oliebollen, appelflappen, nonnenvotten. Maar liever gekocht of zelf gebakken? In de maand december zijn er veel heerlijke avondjes. En het zelf bakken van nonnenvotten, oliebollen en appelflappen is populair en natuurlijk extra leuk en lekker. Maar wat doe je met het vet of olie dat overblijft na het bakken? Frituurvet of olie moet apart ingeleverd worden. Dat doe je door eerst het vet te laten afkoelen en terug in de verpakking of in een lege drankkarton te gieten. Lever het gratis in bij het Milieupark of bij de supermarkten. U helpt daarmee het milieu, want het wordt gerecycled naar biobrandstof. Gooi het vet dus nooit door de gootsteen of toilet. Dat veroorzaakt kostbare verstoppingen. Raadpleeg onze nieuwe afvalkalender Peel en Maas app of onze website voor de inzamelpunten. Bakkers klaar? Bakken maar! Sinds begin oktober is het infopunt van de Woonwijzerwinkel in het huis van de gemeente geopend. Elke vrijdagmiddag kun je hier terecht voor al je vragen over energiebesparing en duurzaamheid. Het is hoog tijd om eens op bezoek te gaan en te informeren hoeveel mensen er al zijn geweest.
Ja, we zijn sinds begin oktober geopend en ik moet zeggen, zeker in het begin, dat is altijd natuurlijk, dan komen er veel mensen en dat liep ook best wel storm de eerste 2 weken. Daarna was de herfstvakantie, goed weer, blijven de mensen wat thuis, maar ik moet zeggen, nu vandaag ook weer, ik heb me goed bezig kunnen houden, ik heb veel inwoners weer kunnen voorzien van adviezen. Op allerlei gebied, want ja, dat is natuurlijk ook de vraag van waar komen ze voor? Het is van alles. Het is hoe kan ik nog meer energie besparen? Hoe kan ik verduurzamen? Ik heb hier een offerte van de installateur. Kijk er eens met me naar. Heb je nog een goede installateur? Dat soort vragen allemaal komen er. Inwoners kunnen dus met veel uiteenlopende vragen terecht bij de Woonwijzerwinkel. Moet ik nieuwe ramen? Sommige mensen komen met offertes en vragen dan van, nou kijk eens met me mee. Hoe kan ik besparen? Welke warmtepomp is het beste voor mij? Heel divers eigenlijk. En dat is maar goed ook, want er zijn een hoop vragen. Uiteraard ook, hoe krijg ik subsidie? Hoe kan ik dat aanvragen? Dus de vragen zijn heel breed en we proberen ze zo goed mogelijk te beantwoorden. Het advies van de Woonwijzerwinkel is onafhankelijk. De medewerkers helpen met het aanvragen van vrijblijvende offertes. De Woonwijzerwinkel probeert zoveel mogelijk inwoners te bereiken om advies te kunnen geven over verduurzaming. We hebben er al wat baat bij dat we gaan verduurzamen. Het bewustzijn is er ook. De besparing, het raakt mensen nu ook in de portemonnee. Dus er komen steeds meer mensen die iets willen. En die proberen wij verder te helpen om te zeggen, nou, met lokale ondernemers te gaan zeggen, nou, ga daar naartoe, hij kan je helpen met de zonnepanelen. Ga naar hem toe, hij helpt je met de warmtepomp. Dus ook daadwerkelijk die stap te kunnen nemen. Daar proberen we als Woonwijzerwinkel een rol in te hebben in de energietransitie, in de verduurzaming, om mensen verder te helpen. Wij zijn er voor de gemeentes. Woonwijzerwinkel, de aandeelhouders van de woonwijzerwinkels, dat zijn de gemeentes, de overheid dus. Dus wij willen onafhankelijk advies geven. Het maakt mij niet veel uit hoe je het doet, als je maar verduurzaamt. En daar proberen we in te helpen. Niet alleen in het huis van de gemeente is de Woonwijzerwinkel te bezoeken. Ook is er een grote showroom in de provincie. Nou, we hebben natuurlijk een fysieke winkel in Kerkrade. Daar kan ik iedereen aanbevelen om daar naartoe te komen. Daar heb je een optimale beleving. Daar staan alle materialen om te kunnen verduurzamen. Maar ik snap dat het zeker vanuit Pela-Maas is het nogal een eind. We zijn bezig om in Midden-Limburg ook proberen een Woonwijzerwinkel te kunnen openen. Nou, dat is er nog niet. Tot die tijd kunnen ze natuurlijk terecht hier op het gemeentehuis, waar ik elke vrijdag zit van 1 tot 5. En waar ik alle vragen rondom de verduurzaming probeer te beantwoorden. Mijn goede duurzame tip is als volgt, buiten de kleine besparingen en de tochtstrips die iedereen inmiddels wel weet, is heb je nog een duur tarief voor je kilowattuur en voor je gas. Kijk eens naar dynamische prijzen. Er zijn genoeg aanbieders die dat aanbieden. Één ding is zeker, dan heb je goedkopere prijzen dan dat je een contract hebt voor lange termijn. Dus dat is mijn tip. Kijk naar dynamische energietarieven en contracten. Wil je meer weten over de Woonwijzerwinkel of het verduurzamen van je huis? Kijk dan op www.peelenmaas.nl/samenduurzaam of bezoek het infopunt in het huis van de gemeente. Met de app Afvalkalender Pela-Maas heeft u altijd alle informatie over afval, ophaldata en afvalscheiding bij de hand. Download deze app en ontvang automatisch een herinnering wanneer welk afval opgehaald wordt. Zijn er wijzigingen in het ophaalschema, dan krijg je daarvan een melding. Zo heb je altijd de juiste informatie. En wil je weten bij welke afvalstroom de chipzak hoort? De app Afvalkalender Pela-Maas geeft je het antwoord. Dit was Pela-Maas Inzicht voor dit jaar. We hebben jullie afgelopen jaar met veel plezier geïnformeerd over diverse gemeentelijke onderwerpen. Onderwerpen waarvan wij dachten dat ze jullie wel zouden interesseren. Heb je nou ook een onderwerp waarover je altijd al meer wilde weten? Stuur ons een e-mail. En wie weet zie je dat onderwerp later terug in een van de uitzendingen van Pela-Maas in Zicht. We zijn er weer op woensdag 4 januari. Fijne feestdagen!